Het lijkt gemeentes nog niet echt te lukken om het aantal standplaatsen voor woonwagens uit te breiden. Tegen de regels in. En daarom moeten sommige bewoners noodgedwongen de woonwagen verlaten. Ja goed, het is toch wel mooi dat je ook met je familie kan staan, dat je een beetje voor elkaar kan zorgen en dergelijke. Dat had het ideale plaatje geweest, maar goed, dat is nu even het geval niet. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Hans Weert dreigt de huisartsenpraktijk te verliezen. En Gratis Snert moet oude tijden laten herleven. Goedenavond. De afgelopen jaren zijn er in Zeeland nauwelijks nieuwe standplaatsen voor woonwagens bijgekomen. Ondanks nieuwe richtlijnen van de Rijksoverheid. Gemeenten zijn er wel mee bezig, maar echt vlotjes verloopt het allemaal niet. 10 Zeeuwse gemeenten hebben woonwagenkampen. In heel Zeeland zijn er 29 kampen met in totaal 237 standplaatsen. Op dit moment zijn er concrete plannen om het aantal standplaatsen uit te breiden in Sluiskil, Schoondijken, Vlissingen en Tholen. In totaal gaat het om 17 extra plekken. Achter al die plannen en cijfertjes gaan natuurlijk mensen schuil. Ik ben hier op het kamp op Tholen en benieuwd hoe ze er hierover denken. Dolf, jij woont nog steeds bij je moeder. Ja. Waarom? Ja, nou ja goed, er waren geen plekken vrij, dus dan kan je helaas nergens anders naartoe. En je hebt nu de keuze gemaakt om een huis te kopen. Ja, klopt ja. Kijk, ik ben nu 27 en dat ik moet wachten tot de plekken komen, ja dan zit ik hier voorlopig nog wel even en dat is ook de bedoeling niet. Koosje, de moeder van Dolf, kan zich maar weinig voorstellen bij het wonen in een huis. Ik woon al 57 jaar in een woonwagen met familie, eigenlijk rondje 1. Open cultuur, dat je gewoon lekker bij elkaar binnen kan komen. Ik merk het bij mijn broer ook, ik let op mijn broer. Maar andersom, mijn broer let op mij. Wij letten op onze zus let op ons. En dat hoor je heel vaak in een huis niet. Al vindt Koosje het jammer dat haar zoon in een huis gaat wonen, ze ziet op dit moment geen andere mogelijkheid. Ik heb mijn broer bij me inwonen, mijn zoon, mijn dochter, een neef, die wil ook nog een standplaats hebben. Mijn zus die heeft ook een dochter, een volwassen dochter, die wil ook een standplaats. Dus ja, het zijn er te weinig. Dolf koestert mooie herinneringen aan zijn jeugd op het kamp en heeft dan ook dubbele gevoelens bij zijn verhuizing. We waren met 12 kleinkinderen, waarvan 6, 7 hier woonden. Ja, je speelde altijd buiten en dergelijke. En was mijn moeder er niet, dan ging ik naar mijn tante toe of ging naar mijn oma toe. Ja, dat is natuurlijk prachtig. En zou je dat ook graag willen doorgeven, die cultuur, aan je kinderen als je die eventueel krijgt? Dat zou ik wel heel graag willen. Dat is natuurlijk wel iets heel moois. Iets waar je denk ik niet per se zelf zo snel in een woonwijk vindt. Allerliefst had ik op het kamp willen wonen. Ja goed, het is toch wel mooi dat je ook met je familie kan staan. Dat je een beetje voor elkaar kan zorgen en dergelijke. Dat had het ideale plaatje geweest. Maar goed, dat is nu even het geval niet. En van Tholen, waar er dus 1 standplaats bij komt, gaan we naar Vlissingen, waar er 8 plaatsen bij komen. Daar staat voor ons Mercy Kamermans. Ja, Mercy, hoe kan het nou eigenlijk dat er een tekort is aan standplaatsen? Nou, dan moeten we een stukje terug de tijd in. Tot 2018 voerden heel veel gemeenten een zogenaamd uitsterfbeleid. Eigenlijk werd er gezegd als iemand op het kamp wilde wonen en er was geen plek, ga maar gewoon een huis zoeken. Maar het College voor de Rechten van de Mens die heeft daar een stokje voor gestoken. Die heeft gezegd nee, die woonwagencultuur die is belangrijk en die moeten we behouden. En dus moest de gemeente plotseling die ommezwaai maken van niks meer bijbouwen, zelfs een beetje afbouwen, naar wel bijbouwen. En dat hele proces verloopt gewoon wat moeizamer dan gedacht. Ja, dat was dus in 2018. Inmiddels zijn we bijna 6 jaar verder. Waarom verloopt die uitbreiding dan zo moeizaam? Nou, er zijn echt wel gemeenten die hun best doen, die achter de schermen hard werken om die uitbreiding mogelijk te maken. Maar gemeenten zeggen ook dat ze tegen knelpunten aanlopen. Sowieso zeggen ze, er zijn zoveel taken overgeheveld van het Rijk naar de gemeente. En we hebben het gewoon razend druk met van alles en nog wat. Ja, daarnaast moesten ze eerst eens inventariseren van hoeveel woonwagenplekken zijn er nodig. Waar is behoefte aan in een gemeente? Vervolgens, waar moeten die extra plekken dan komen? Er moet misschien grond aangekocht worden. Allemaal dat soort dingen. De gemeenteraad moet er nog een plasje over doen. Dat kost gewoon allemaal heel veel tijd. Dus er wordt veel geduld gevraagd van de woonwagenbewoners. Aan de andere kant, we zitten natuurlijk met z'n allen in een wooncrisis. En heel veel mensen moeten wachten op een fijn woonplekje. Ja, en dat geldt dus ook voor woonwagenbewoners. Mercy, dankjewel.
Sluiting dreigt voor de huisartsenpraktijk in Hansweert. Als er voor april volgend jaar geen nieuwe huisarts wordt gevonden, gaat de praktijk dicht en moeten patiënten naar de praktijk in Overzande of Schravenpolder, 11 of 17 kilometer verderop. Die praktijken zijn van dezelfde maatschap waar de praktijk in Hansweert onder valt. De maatschap Zorg op Zak laat weten dat het geen makkelijk besluit is om de praktijk in Hansweert te sluiten, maar ziet geen andere optie. Het personeel dat nu werkt in de praktijk in Hansweert kan aan de slag in een van de andere praktijken van de maatschap. Volgens een enquête van het CBS ziet 40% van de Zeeuwen de komst van nieuwe kerncentrales zitten. Dat is het hoogste percentage voorstanders van Nederland. In andere provincies zijn ze minder enthousiast. Verder blijkt uit het onderzoek dat bijna een kwart van de Zeeuwen niet meer kernenergie wil, maar ook niet minder. En de resultaten van het CBS wijken sterk af van eerdere onderzoeksresultaten, waaruit bleek dat een meerderheid van de Zeeuwen voor nieuwe kerncentrales is. En de uitleg over hoe die verschillen kunnen zijn ontstaan lees je op onze site of in de app. De Westerschelde-ferry wil ieder jaar stilstaan bij het roemruchte PSD-verleden. De tijden van een broodje kroket of erwtensoep tijdens de overtocht van Vlissingen naar Breskens of andersom. Vorig jaar werden er voor het eerst gratis broodjes kroket uitgedeeld. Vandaag was die andere klassieker aan de beurt, de erwtensoep. Uitstekend. Het is alweer dik 20 jaar geleden dat de laatste afvaart was van de autoveerboot en dat je aan boord nog kon genieten van een lekker kopje snert. Vandaag kon dat dus wel weer even en dat maakt de oudere bezoekers wat nostalgisch. Mijn vrouw die had het gelezen. Ze zegt als je nou nog naar de overkant moet, dan moet je dus eigenlijk op de dag gaan dat je weer erwtensoep krijgt, net zoals vroeger. Want vroeger jaren, kan ik me nog herinneren, Vlissingen, Breskens, Vlissingen kregen we ook wel eens erwtensoep en het smaakt voortreffelijk. Er is nog wel wat catering aan boord te vinden, maar dat is niets vergeleken met vroeger. Jammer dat het allemaal weg is, maar ja goed, tijden veranderen en we moeten mee. Maar als de plannen doorgaan en er op termijn met nieuwe schepen gevaren gaat worden, ziet de directeur van de Westerschelde-ferry mogelijkheden om de erwtensoep en het broodje kroket definitief terug te laten keren. Ja, als termijn ligt zeker, dan zou ik dat echt weer terug willen geven. Het is gewoon een makkelijk gerecht en volgens mij hoort de kops erwtensoep bij de Westerschelde-ferry. Het autovrijmaken van de drukbezochte Hoofdstraat in Domburg gaat voorlopig niet door. De gemeenteraad vindt het plan van het college van BMW van Veren om de auto te verbannen uit het toeristisch centrum ondoordacht. Reden voor de raadscommissie ruimte om het voorstel van de agenda te halen. Het college moet nu met een beter plan komen. Maar veel ondernemers in Domburg hadden gehoopt dat de winkelstraat snel autovrij zou worden. Moet er nou eerst een ongeluk gebeuren hier zo? Want de mensen snappen het ook niet meer. Het is zo druk en lopen hier vrij bij de terrassen en er moet gewoon een oplossing komen. En ik denk dat de afsluiten is gewoon het beste. Dat zegt ook iedereen. Ad Koppenjan uit Zoutelande is de nieuwe voorzitter van Koninklijke Binnenvaart Nederland. Het oud-Tweede Kamerlid begint in januari aan zijn nieuwe functie. Een van de dossiers waar hij mee te maken krijgt is de verduurzaming van de bedrijfstak. In 2050 moet de sector zijn overgestapt op groene brandstof. Koppenjan wil voorkomen dat de rekening van die overgang in zijn geheel bij de binnenvaartondernemers terechtkomt. En Ad Koppenjan is ook voorzitter van de CDA-afdeling in Zeeland. Die functie legt hij nu niet neer, omdat hij die vrijwillig doet en het makkelijk kan combineren met zijn nieuwe functie. Het blijft uitkijken als fietser in Zeeland. Binnen de bebouwde kom gelden namelijk niet op alle rotondes dezelfde voorrangsregels. De Fietsersbond wil dat fietsers op de rotondes altijd voorrang hebben. We zijn in Zeeland op de goede weg, maar het blijft uitkijken geblazen. Vanaf komend jaar hebben fietsers in Zeeland op bijna alle rotondes binnen de bebouwde kom voorrang. Want de gemeente Terneuzen heeft besloten om in hun gemeente ook alle fietsers voorrang te gaan geven. En daar is de Fietsersbond best wel blij mee. Het was echt onze wens al jaren en het is nooit uitgevoerd. Denkt u dat het ook veiliger is voor de fietsers dat ze ook voorrang gaan krijgen op de rotondes hier in Terneuzen? Ik denk dat ze er heel erg aan moeten wennen, dat ze nou dus de voorrang zijn. En dat ze dus ook niet de rotonde nemen met een snelheid van, oh, ik heb toch voorrang, dus ik kan wel hard rijden. Het is daarom dat ik altijd zeg, even nog contact zoeken als er een auto aankomt, of je ook die voorrang krijgt. Nou, de Fietsersbond mag dan blij zijn dat fietsers straks voorrang hebben. Dat geldt niet voor iedereen.
Omdat ik vind dat we onze burgers onnodig aan gevaar blootstellen. We zitten nu met een verkeerssituatie die vrijwel geen verkeersslachtoffers veroorzaakt. En ik weet zeker als we die omslag gaan maken, dan gaan we die zeker hebben. Net als in Goes en Middelburg. En ik vind niet dat als iets goed gaat, dat je dat moet veranderen. Dus ik wilde de bestaande situatie zo houden. Wat vindt u zelf fijner? Dat u voorrang moet geven of dat u het krijgt? Weet je wat ik altijd vind? Dan geven ze je voorrang, maar ik heb het niet. Maar dan geven ze je voorrang en dat vind ik het zo gevaarlijk altijd. Het is eigenlijk overal in Nederland zo, behalve hier. Naast Terneuzen zijn er in de rest van de provincie meer rotondes waar een fietser geen voorrang heeft. Omdat de gemeente zelf beslist over de voorrangsregels, kan dat lokaal aangepast worden. Op de rotonde in Koudekerke hadden fietsers eerst geen voorrang, maar sinds een paar jaar wel. En dat komt allemaal door de Dorpsstraat. Of het daadwerkelijk helpt aan het vermijden van extra ongelukken, ja, dat is nog niet inzichtelijk. Maar met betrekking tot een stukje uniformiteit binnen de gemeente is het wel wenselijk dat dat één aansluitend iets is. Want binnen een aantal gemeentes heeft een fietser op de ene rotonde wel voorrang en op de andere weer niet. Geen goede zaak volgens Pietersen. De fietser moet mijn inziens niet steeds moeten denken, of de automobilist, van nou kom bij een rotonde, hoe is hier de voorrangsregel? Als het overal gelijk is, dan hoeven mensen niet na te denken van als er een fietser aankomt bij een rotonde, dan weet je, oh, die heeft voorrang. Of fietsers in Zeeland ooit op alle rotondes binnen de bebouwde kom voorrang gaan krijgen, dat zal de toekomst moeten uitwijzen. Ja, wat deed dat gele bolletje daar met die blauwe lucht? Nou, dat was dus de zon die samen met een strak blauwe lucht over het weerbeeld overheerste vandaag bij maximaal 4 graden. Vannacht schommelt de temperatuur wederom rond het vriespunt. Morgen minder zon, maar de buien zijn er wel, met ook kans op een hagelbui. En dit alles bij maximaal 5 graden. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Alles is natuurlijk ook terug te vinden en te kijken op onze site en in de app. En daar kunt u ook terecht voor het laatste Zeeuwse nieuws. Het is een feestje. Voor nu nog een hele fijne avond.